Jong zal in deze kerken voor het eerst een van de mooiste stukken uit de Europese muziekgeschiedenis in het Fries gezongen worden. De Matthäuspassie van Johann Sebastian Bach. De Matthäus vertelt het lijdensverhaal van Jezus op muziek en is oorspronkelijk in het Duits geschreven. Nou binnen er gewoon mensen die vinden dat je voor zo'n belangrijk en monumentaal werk opblijven moet. En hoe zet er nou het Fries al heel dal net kennen. Maar deze mensen, die gaan nou aan het kleermaatje binnen voor de uitviering van Jong, hebben daar een ooridee bij. Zij denken en hoop je vooral dat met deze uitviering in het Fries de Matthäus voor de Friezen een oren en nog volle diepere betjutting krijgt. Marcel Mandos is de artistiek leider van het NNO, het Noord-Nederlands Orkest. Traditioneel vieren ze elk jaar de Matthäus uit. Dit jaar hebben ze een Frieske vertaling van de Matthäus litten. Op een bepaald moment kwam Nieke Stellingsma, de directeur van de Oosterpoort, met het idee van waarom gaan jullie niet de Matthäus in het Fries doen. Wat een enorm leuk idee was, maar waar ik wel even van schrok. Want de Matthäus is een van de iconische werken uit de westerse cultuurgeschiedenis. Het is zo'n innemend, zo'n meesterwerk. Om daar aan te gaan komen is voor mij hetzelfde als je zegt, je gaat een Rembrandt een beetje veranderen, zeg maar. Het is mooi, maar we kunnen ook wel een beetje iets eraan bijschaven. Kijk, een boek vertalen is één, maar hier is gewoon de muziek onder. Heilige muziek, die briljant gecomponeerd is op metrum, op teksten. En dat moet ook wel op elkaar passen. Ik zou het nooit besloten hebben, zo los, we gaan de Matthäus vertalen. Maar nu specifiek Friesland, Leeuwarden, culturele hoofdstad, vind ik wel dat het in iets speciaals past. In zo'n belangwekkend en boeiend festival durf ik het aan. Maar wat nog belangrijker is dat de Friese bevolking het omarmt. Eigenlijk is het ook voor een cadeau aan de Friese bevolking om zo'n werk te horen in hun eigen taal. Popmuzikant en componist Peter Siebenga van Poins wordt vregen om die vertaling te maken. Maar dan beslist hij die het heel dicht bij de oorspronkelijke tekst blijft. Dit is O haupt vol bloed ontwonden. Mooi stik. Ja, er zit een peer van wat ik dan altijd neem van die spandoeken zitten er in het wereldrepertoire. En dat de Matthäus Passion uit hemzelf al een groot spandoek van identiteit is, muzikale identiteit, zitten er een paar van die tophits in, om het wat oneerbiedig te zeggen. En daar is O haupt vol bloed ontwonden, is wel één van. Ik vind oorzetten in eerste instantie meer een puzzel, dan dat ik zelfs nou Biglix Sadjip het levensverhaal in mat. Het gevoel, dat is allejaar mooi en prachtig, maar we zijn aan het werk. Dat zeg ik dan altijd maar. En het moet gewoon kloppen. Waar ik zelfs wel wies bij wie er is in een moment werd de evangelist verteld over de Judaskus. En daar zit dan een passage in die is van dat evangelist even vertelt dat Judas toen dit en dit en dit deed. Of dit en dit en dit zei. En dan reageert hij op en die verrader van een Judas. En dat vind ik wel aardig, want dat vind ik heel Fries. En dat breekt echt een beetje dan de Fries trots de evangelist in. Ja, die klootzak, dat. 1 of 2 uitvieringen op Jam. En ik ben al uitgenodigd voor de eerste koorrepetitie, terug Leendert Rudia. En dan zien we dus Sjen of het allejaar een beetje te plak is. Of het in elkaar schoot. Of het mechaniekje, het raderwerk van Bach draait. De solisten die uit Binnen en Boetelon komen en het Fries net machtig binnen, maar in vrij korte tijd de tekst en hoe je die dan uitspreken onder de knibbel krijgen. Min hytte tränens
Ja, en dan heb je die holle goed gedaan. Dan mag met solve mag het net zo'n L zijn. Solve en niet solve. Ik vind de L nog een beetje holle. Nou, op zich zijn de klanken niet moeilijk, maar met het beeld wat je ziet qua tekst verwacht je vaak die klank niet als je het vanuit het Nederlands zou bekijken. Dus bijvoorbeeld onzillig Golgotha. Ja, dus je ziet iets staan en dan denk je niet meteen, oh, dat moet on zijn. Dus dan ga je kijken, oh, dat lijkt een beetje op on in het Frans, maar het moet toch weer iets opener. Dus zo blijf je puzzelen. Ja. Er is geen hier Friestalige solist. Nee. Dat is een uitdaging, heet dat, hè? Ja, maar is dat net een onmogelijke uitdaging? Nou, nee, want ik ga erop het luisteren en ze doet het hartstikke goed. Dan wil ik liek als Hafario. Dan wil ik, likas harfajo. Min hiete trien stremelitten. Min hiete trien stremelitten. Want de tekst vertelt wat er gebeurt en wat jij kunt ervaren en voelen. En dat is misschien een van mijn angsten die ik heb. Zo'n vertaling maken kan natuurlijk reacties oproepen. En zeker straks in de uitspraak, voor mensen die niet al hun hele leven Fries spreken, nou ja, is het mogelijk dat mensen daar kritisch op reageren. Maar dat mag, dat kan. We hebben alles in het werk gezet om het zo perfect mogelijk straks neer te zetten. Maar dat er iets zal misgaan, kan haast niet anders. Iets kleins. 2, 3. Op verschillende plakken wordt oefenen op de nieuwe Frieske tekst. Reinier zongt in het jonge score en het de Matthäus al vaker zongen. Van zijn zuske Brecht is het al je nij. Zij docht dit keer echt mooi. Ja, Savolle zitten er net bij het koor. En zij vond het zo leuk. Dacht van, nou, dan wil ik mij doen. Dat is voor u wel een hele verrassing, want ze wil eerst nooit jongen. Dus, nee, Brecht net. Nee, dus dat wie wel een verrassing. En ze zei, ik kwam thuis en ik zei, ik wil mij doen. Nou ja, dan het koor dan wel. Dat ziet er net heel erg famkesachtig uit, dus dat valt net zo op. Dus, En hoe komt het uit Friesk? wij praten together, Hessel en ik, altijd Snekers. Wij komen uit Snits, dus van Snits. En ja, ze leren het je wel op squallen, maar onderling ja, praten ze op een of andere manier altijd Hollands. Ja. Dus, een van de man van het koor die is van huis uit ik Friestalig, dus die helpt ik mij de uitspraak. En, nee, nou ja, dat komt wel kleren. Ja, dat redt me wel. Hessel die ken ik Fries, nou ja, ik ken ik Fries, dus dat komt wel kleren. In de Matthäuspassie van Bach zongt dus ik een jongenskoor mooi. Die had een liedse, maar net onbelangrijke rol. In deze Frieske Matthäus is die rol van het Martini jongenskoor uit Snits. Die heeft goede zangers, maar lang niet genoeg. Mooi toch een wervingsactie op Frieske basisscholen hebben ze nog 8 stemmen. Dat is onder de krappe kont. Maar als de kwaliteit van de stemmen goed is, hoeft dat verder geen probleem te wezen. En daar hebben ze alles aan dienen. Vanavond de eerste keer dat jongens bij elkaar komen. En je weet wat ze kunnen. Je weet ook dat, kijk, jongens die nog nooit hebben gezongen, die zijn nog niet zo ver ontwikkeld als die jongens die hier al voor de 6e, 7e keer jaargang de Matthäus doen. Dat is logisch. Nou, en ik moet zeggen, het was een paar maanden geleden dat ik van, nou, dit wordt een spannend project. Want als het mislukt, dan heb je echt, dan moet ik gaan verhuizen. Maar het komt heel mooi bij elkaar. En we hebben de kwaliteit, verschrikkelijk trots op zeker ook die schooljongens die we hebben opgeleid, verschrikkelijk trots op. Dat ze echt ook die kwaliteit kunnen leveren.
Ik vind het fantastisch leuk om te doen. En de jongens ook nu. Ik moet er even bij zeggen, kijk, er was natuurlijk 1 jongen bij die tegen me zei van de Matthäus in het Fries. Dat is toch een beetje raar? Ja, dat is wel een beetje raar, maar wel superleuk. Ja, zei hij, klopt. Heel goed, heel goed. Heel goed. Mooi, dit gaat goed komen, jongens. Dit gaat goed komen. Het Noord-Nederlands Concertkoor komt voor het eerst bij elkaar te repeteren. Het koor bestaat uit Friezen, Grijzers en Drenten. Het is voor het merendeel net Friestalig. Mooi hoor. Hij heeft het gedaan, hè? Ja. Voor zover ik nog niet helemaal geïntroduceerd ben. Mijn naam is Peter Sijbega. Ik ben muzikus van beroep. Ik kom net uit brouwerij Martinus vandaan. In Groningen, waar ik met het Dokkum Lokaaltje mijn experimentele punkband 30 minuten lang op 105 decibel de ramen heb getest. En dat was weer erg fijn. Ik kan u onze nieuwe LP heel erg aanbevelen. Het is de eerste plaat in 30 jaar die we uitbrengen. En de titel is Tonger. En het zal waarschijnlijk zo moeten zijn dat ik net binnenkwam en jullie net bezig waren met Donner und Blitze. We hebben er meteen, dat is een van de eerste dingen die we met Leendert en het NNO gecheckt hebben. Van, betreft het hier een bewerking? Gaan we het bewerken? En toen kwamen we er eigenlijk meteen op uit, nee, het moet eigenlijk een Matthäus worden. Dus niet een visie op een Matthäus. Het moet de Matthäus worden. En toen heb ik het voorstel, ik maak je eerst even een liedsproefvertalingje van, toen het Leendert het een peer noemers uitkezen. Naar aanleiding daarvan kwam Leendert en ik denk dat de letterlijke woorden weer van, in grosso modo erg mooi, maar. En toen kwam bist op de hoogte van de affectenleer van Bach. Ik zei van nee, praat mij bij. En nou, dat is eigenlijk, dat is de kern van dit ding, van deze oerzetting, dat Leendert dat permanent bewaakt heeft. En dat is dus, nou, eigenlijk mag Sto daar even nog meer over vertellen. Nou ja, zo, dat is bij Bach eigenlijk wat het in zien is er maar tegen, trouwens in orenwerk en dat omgeet. Dat de tekst het bepaalde noten. En als je een bepaald woord hast, bijvoorbeeld trainen, dan maakt hij er mooie noten bij die echt het woord trainen betutten. Het mat dus gewoon op papier kloppen. En ik verneem nou al, en ik hoop je dat eigenlijk, dat is een hoop die ik nou al uitspreken kan, dat dit aasten dus gewoon muzikaal ondervonden wordt, toch meestal. Net als een soort taalacrobatiek. Nee. Dat is net interessant. Geen gaat naar je Matthäus daarvan, want het is zo leuk in het Duits bedacht. Want dan zo elke keer dus maar een Duits woordboek en een Duits van, oh ja, zingen ze dat? Ja, precies op een noot. En dat is natuurlijk, maar in oorzetting rist dat gevaar een beetje. Ja. En we kennen de Friesen goed genoeg, dat er echt nog wel zo'n categorie is die van, nou zullen we eens even zien, hoe ze hier uitkomen binnen. Nou, zo maak je net naar een concert daar. Schoch dan de bergman, schoch hem als wier een laan. Schoch hem als wier een laan. Ik heb momenten gewoon alleen maar bij het lezen dat ik emotioneel werd. Nou, en dat herken ik eigenlijk net van het Duits.
En want dat zit dan iets verder van die wij. En als er dan in die eigen taal... Ja, dat is toch wel een verhaal, die waren het. Christus die onder kruis nagelen wordt. Ja, en dan als er in die eigen taal jest, nou, dat komt binnen. Dus ik denk, als wij straks in Ljouwert of in Dokkum, bij Hinnegin, voor de Friezen in hun eigen taal. En dan dit verhaal. Nou, ja, die trainer, die kunnen wel stromen, denk ik. Want ja, het pakt die. En, wees eerlijk, het gebeurt eigenlijk net zo vaak dat een werk van deze partij, dat er steeds maar het Fries nog eens een keer op loslitten wordt. En sterker nog, ik bedoel, toen bij u deze opdracht kwam, heb ik in mijn omgeving geleerd van, ach jongens, moeten jullie dat nou wel doen? Matthäus in het Fries, toen nou, is dat niet een beetje, ja, hè? Is dat wel dan? Kun je wel maken? Die zeggen, het is een soort met heiligschennis. Ja, het is Bach, dat is toch Duits? Dat doen we toch niet? Nou, en als het dan wel dwaan wordt in dit kader van Ljouwert, Haatstad van Europa, dan mag het, ja, maar als we dan doen, dan moet ik echt goed wezen. En dan moeten we dus het vertalen, dat dus, nou, wat ik zei, die affecten leren, dat moet kloppen. Ja, het moet kloppen als een hoes. Nou, en dat kloppen nou ik. Het is 3 dagen voor de eerste uitviering. Het is aan dirigent Reinhard Geubel om nou in een liedskofke tijd het orkest, de solisten en koren op in je lijn te krijgen. Reinhard Geubel is een van de beroemdste barokinterpreten ter wereld. Hij was artistiek leider van Musical Antike Keulen, echt het allerbeste barokensemble ever ter wereld. Maar hij is omstreden. Hij is geniaal, maar hij heeft een volledig eigen blik, een eigen idee over tempi, over frasering, over agogiek. Er zullen ongetwijfeld conservatievere Bach-adepten het vreselijk vinden. Dames en heren, het is half 10. Da das Jesus merkte, sprach zu ihnen Pantin. Warum kommst her op de hoed? Ze hadden goed werk in on mij. Da hier men heim och tid om jim da. Maar ik ben hier maar even bij jim. En goed ze mij die salve hoe het lichaam uitkeert. Wat had ze dien, dat ze mijn gave zilde. Vierlijk, ik zie ze hem, werd dit evangelie prediket, der gnade vrot, der verneigt is om God ze mij dienen, von Harfer helle. Wir haben hart gearbeitet. Per Skype und... Christus is een Duitser en ik vind dat hij het hartstikke goed doet. Het is een grote afstand tussen het Duitser en het Fries. Maar hij doet het goed en hij is heel conscientieus aan mij en vraagt mij van, is het goed? Ja, dan is het, nou ja. Dus ik ben er heel enthousiast door. Dat is een Mangelerscheinung. Ja, ja. Aber in Griechisch gibt's Neut. Okay, dann du mal. Zonder R. Ik voglio min
skinkertjo, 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 ta min behått. Ik wil jo min hette skinker, skinkertjo, ta min behått. Ik wollte min... Wat mij opviel is dat want ik kom zelf uit Twente, dat mijn dialect toch wel een soort raakvlak heeft met het Fries. Dus bepaalde klanken en hoe je het in je mond laat rollen, zeg maar, dat kwam mij bekend voor met het Twents. En ook die diftongen, zeg maar. Dus dat viel wel mee. En, maar omdat je het ook zo goed in het Duits kent, dat was meer de uitdaging om niet heel de tijd dat Duits naar voren te laten komen. Ja. Ik wil in jou verzinken, is voor jou een liefde groot bestaan, voor mij altijd weer als wind und ik wil in jou verzinken, is voor jou een liefde groot, dus voor mij altijd. Je wordt adresseert in je eigen taal en het is niet een kunstmatig ding wat er op het toneel is. Ik weet niet wat ze zingen daar, wat het betekent, maar we horen wel de muziek. U vindt het helemaal geen heiligschennis? Wat Nee, jullie hebben toch ook de Bijbel in Fries en de Bijbel in Hollands. En de Bijbel is niet alleen maar in Hebreeuws of wat dan ook. We gaan de dingen übersetzen om ze beter te verstaan. Dat is het toch. Lang dat niveau dat echt is heeg geworden, vind ik. Dus we kennen hem dat oorjaan en hij kende mij aan het werk. Zo, hij kent geen woord Fries natuurlijk. Dus daar kan hij niet van zissen. Maar hij gaat muzikaal, met de koorontwerk en met het orkestontwerk, met de solisten. En ik moet ervoor zorgen dat die tekst nog goed is. Ontzettend trots op het eindresultaat. Hoe de Friese taal eigenlijk ontzettend mooi zich gevormd heeft in deze Bach-Matthäus. Met natuurlijk hulde aan de vertaler, aan Peter. Het is een nieuwe dimensie op het werk. En eigenlijk een hele mooie.